ga even naar binnen. Even een dagje. Hoi jongens. Hoi. Weet je ook, iedereen is Abdi. Elke zomaar zit Abdi. Abdi. Abdi, daar is Abdi. Voor de raad. Stel maar even voor als je dat wilt. Nee? Ja. Wacht. Ja. Dat is directeur daar, kijk directeur. Mocht hij willen. Fotosessie. Geen fotosessie. Ik maak een foto van die. Tjak. Mag ik echt foto van hem? Ik zweet het. Nog jongens. Oh, scheef. Hé, jongens, we gaan een foto maken zodat jullie een hamkas eten. Dit is de kantine waar de geluncht wordt. Het is wel duidelijk dat hij geluncht wordt. Ja. Kijk, laten we naar de computerruimte gaan. Dat wij dingen gingen maken toetsen. Hier is het gedeelte waar we workshops kunnen geven en computerlessen. We maken taaltoetsen. Volgende week vrijdag gaat er hier een presentatie in, dat is helemaal opgetogen. Waar gedebatteerd gaat worden. En alle tafels worden opzij gezet. Als jij gaat praten, wat zeg je nou? Ja, dat gaat wel leuk worden. Daar is de balie. Taaltoets. Ja, nu zeg je taal. Taaltoets. Ja. Als je dat hoort, dan denk je taal. Ja, we hebben helaas nog geen mooie receptioniste, maar die komt er vast nog wel. Oh, deze ga ik maken. 2 keer. Jawel hoor. Oké, nou is goed man. Ik heb de boys even gemeld. Kijk, volgens mij zit hij daar. Daar verderop. En dan gaan we weer.